Basisschoolbern uit het hele land stien nu het stil bij de Nationale Boomfeestdag. Om meer omtinken te vregen van de natuur planten bern van basisscholen in de regio van de Moon Bjem. Een mooi initiatief vindt ook de gemeente Dantumadiel. Maar hoeveel bjem staan er eens in de hele gemeente? Nee, dat doe ik me net onderweg in hoeveel BM'en er binnen. We hebben best wel een protte BM'en, maar naar mijn mening, en zat ik er als gemeente ook nog te min. BM ben heel belangrijk ook voor de CO2-uitstoot, maar ook voor de balans in de natuur, de dieren die daarin leven. Vinden wij toch dat er best nog wat meer BM'en bij kunnen. Dus vandaar dat ik deze signalen aan willen dat ik ben, de nieuwe generatie, daar ik goed rekening mee houdt. Het is heel belangrijk voor het voortbestaan van de natuur, maar ook van de mensen. De Boomfeestdag zou eerst al eerder houden worden. Vanwege het coronavirus waard dat doel uitsteld. Nou koe het van de bern wat gaan en dat is wichtig, nevens Wiersma. Want BM-plantje had ik iets te maken met de toekomst en met hoop. Hè? Dus BM groeit. Dus een teken ook voor de band dat we een goede tijd weer meer te gaan. Corona is tijdelijk, gaan we vanuit. Dat gaat aan zijn vast weer oors. Dus we blijven BM-plantje en we blijven ook nadenken over de toekomst en ook de toekomst van de band. Dus ik denk juist in deze tijd vond ik het toch een heel mooi gebaar. Ook voor de band om het even op deze manier toch te doen. De band zelfs vinden het echt mooi om boeten door dwaande te wezen. Maar waarom is het nou zo goed om bjem te planten? Voor de natuur en de lucht. Nou, dan haast volle natuur en dat is ook goed voor de natuur zelf. En ja, het is mooier om dat te hebben.